De Berkemers binnen dus nog ongeslagen. In zo'n wedstrijden wat 5 keer woen en 2 keer leek spelen. De allereerste wedstrijd dit seizoen in Snits eindigen in 2 gelijk. Siberische omstandigheden, vooral voor de taskogers. Het wie even trobbieten in de kelt, maar de voetballers die hier daar wat minder last van. Hier een foutje bij Berkem en de kans van Jurjen Bos op een eveningstreffer. Maar zijn bal mist correct het doel. En dan is het Berkem op jacht naar de opening van deze wedstrijd. De bal wil net echt voort en dan een prachtige krul in de kruising van Yassine Assa. Maar die wordt keert terug Alegeert de Vries. En beide ploegen die binnen een ziekje naar de grote mogelijkheden. En ONS is daar wat dominanter in. Hier een knappe mogelijkheid voor Danny Kamstra. En ik in tweede instantie net een doelpunt dus. Deze jonge onweest van ONS die dit seizoen aardig terugbrengt in de basis van Jan Flap. Halen de Boer bij de voorzet en dan komt de bal bij Martijn Rozenburg. Met een pegel en de vingertoppen van Matthijs Bouwhuis voorkomen een doelpunt. En zij is het maar 0-0 bij het skoft. Sander van der Heijden blesseert en als assistenttrainer scorst voor in duel. Die zocht zijn ploeg in het begin van de tweede helft gevaarlijk uit de verve komen. Dit weer de inzet van Ale de Boer. En die wordt correct voor de doellijnen keert. Terug keeper Matthijs Bouwhuis. Ja, de meeste kansen binnen dan wel voor ONS. Maar de score die valt net. En dus kan Berkem gevaarlijk worden. En dat worden ze. Chris van der Meulen en daar staat William Potkamp helemaal vrij. En in de 53ste minuut komt Berkem dan op voorsprong. Minder kansen gaan als ONS, maar wel de voorsprong dus voor de Berkemers op eigen veld. En in die fase is Berkem van zelfs even wat sterker. Ze krijgen vleugels, een grote mogelijkheid hier voor Frank Holsema. Maar daar leidt Alegeert de Vries kreeg de plak. En Jan Flap, zijn ploeg, die maat op ziek naar de gelijkmaker. En die gelijkmaker die komt er, want hier staat Martijn Rozenburg met een vlammend schot. En die zorgt voor de gelijkmaker. In de eerste helft er nog 2 keer wat ongelukkig met een afstandsschot, maar deze zit er keurig in. En ONS docht weer vol slijm mee in deze topper. En dan viel ONS dat er misschien wel meer in zit. Jurjen Bos, maar zijn kopbal is te kwad. En zag golven het spul wat op en del. En is het Berkem wat nou weer gevaarlijk uitbrekken kan. Wat heet. Daar is Chris van der Meulen en dan de flater van Alegeert de Vries. En dan is het 2-1. Nog een liedskwartier te gaan en Berkem pakt op een nijde voorsprong. En Alegeert de Vries die koer de bal net klem krijgen. En dat hier grote gevolgen. Sneu voor Alegeert en Berkem dus op rozen in de thuiswedstrijd. Dan de 83e minuut. Mark de Vries in het veld voor Jacob Noordmans. En dan mat alles naar voren, want ONS wil hier net verliezen. Jurjen Bos op het schouder en daar dan toch de treffer. En het is Harvey de Boer die de stand weer in Liekweg brengt. Een van die jonge jongens in de selectie van ONS die dit hier terugbrengen. Heel attent, het schouder van Jurjen Bos. En precies bij het stuitje docht hij dat heel mooi. Harvey de Boer voor 2-2. En ze eindigt deze wedstrijd weer onbeslist. En blijft ONS koprenner. Ik vind het echt een compliment waard voor al die jongens die nou invallen. Of die op de bank zitten en die vaak maar 12 bij matten. En die vallen hier gewoon in en die doen gewoon goed. En dat is, nou ja, dat vind ik hartstikke leuk op de show. Want dat bepaalt uiteindelijk, wat ik zei, is hoe viers komt. En wat dat betreft zitten we er goed op.